Bij Induct in Leuven wordt een nieuwe installatie gefine-tuned. Het bedrijf wil andere ondernemingen ondersteunen bij het realiseren van hun R&D roadmap, van idee tot uitgewerkt product. Innoveren is een ingrijpend gebeuren, zowel qua mankracht als financieel. Daarom past Induct vaak het principe van open innovatie toe. Door de juiste partners rond de tafel te brengen, wordt innoveren weer wat makkelijker gemaakt. Een van de projecten waar ze hier momenteel aan werken, is het verbeteren van de plantafstand bij automatische plantmachines. Toen wij aan het project begonnen, dan bestond de plantmachine helemaal, was zeer mechanisch, was nog weinig sturing aanwezig. En het probleem was dat er een grote variatie was in de plantafstand. Voor een aantal gewassen, zoals voor kolen, is dat een groot probleem, omdat dat ook leidt tot een variatie in de grootte van het gewas. Wat wij nu aan het doen zijn, is de machine in feite automatiseren. We plaatsen extra sensoriek, we brengen ook extra mechanische vrijheidsgraden binnen, extra motoren. En dat geheel gaan we dan samen gaan sturen om te komen tot een betere plantafstand van het eindproduct. Als het systeem op punt staat, zal dit de kwaliteit van het planten verbeteren en de afzetmarkt aanzienlijk vergroten. Bij open innovatie worden de kosten en baten van een innovatieproject gedeeld. Dat gebeurt ook bij de plantmachines van machinebouwer Agriplant. Hier wilden ze allang de innoverende toer op, maar alleen is dat onbegonnen werk. In die zin hebben we samen met Induct een projectaanvraag gedaan bij het IWT. Dat is ook gelukt, dus daar hebben we goed resultaat op. In die zin hebben we ook een stuk risicodeling gedaan. Induct samen met ons, wij hebben die aanvraag ingediend. En wij zijn wel tevreden, niet alleen is die aanvraag ook gelukt, maar hebben wij ook een stuk samenontwikkeling. Is er informatie van beide kanten, komt een stuk intelligentie en kennis ook van bij hen. Risicodeling is een interessante manier om de kosten te drukken, naast de vele subsidiemogelijkheden die er zijn. Induct toont hiermee aan dat innovatie niet duur hoeft te zijn, wat vooral KMO's nieuwe perspectieven biedt. Ook voor Case New Holland, wereldleider op het vlak van landbouwmachines, is innovatie een prioriteit. Om zijn concurrentie voor te blijven, innoveert de machinebouwer jaarlijks. Induct is onder andere betrokken bij de ontwikkeling van een capaciteitscontrolesysteem voor maaidorsers en een balenweegsysteem op balenpersen. Als innovatiepartner staat Induct tussen onderzoek en industrie en proberen ze de kloof tussen die twee te overbruggen. De Leuvense Universiteit is een pionier op dat gebied. Wanneer we het over technologiebedrijven gelijk Induct hebben, dan hebben die voor ons als onderzoeksinstelling twee belangrijke taken te vervullen. Een eerste is dat zij sterk kunnen meehelpen bij het opbouwen van onderzoeksinfrastructuur, meetopstellingen, waar dat wij dan ons onderzoek kunnen mee doen. En een tweede rol is dan dat zij onderzoeksresultaten, meetopstellingen, prototypes, dat zij daar gemakkelijker kunnen een industriële vormgeving aan geven. De tijd dat innovatie alleen ontstond in gesloten labs is duidelijk voorbij.